Studio F. Ja, dat wie It's a Hard Knock Life for Us van Jay-Z. En daarmee gong wel weer even mooi waarom in het tijd. Want dat wie een grote hit in 1999. Nou, dat is al haast weer zo'n hier verlien. De tijd die gaat zo hut, we kennen er haast wel in verdwalen. En daarom gaat dan ik uw volgende veske Lost in This World van Anouk. Roses are meant to be red and violets to be blue. Hebel, je moet even een kantje. Oh nou. Ja, ik moet even met de stopcontact gaan, daar is wat mij. Of mij ik hem net steuren in zien spannende avonturen. Wij zullen ze nou weer heen heiden. Ze stappen krijg in de teletijdmachine van professor Barbas. Ze gaan weer om naar de prehistorie. Ja, dat liep het mij nog wel wat, hè? Zo'n teletijdmachine. Hé, hoeveel kerst toen net zo'n ding bouwen? We hebben hier ruimte genoeg. Ja, wees wel. Zo, we zetten een badkuip op een kopje del en een schoof en een audiotafel van Mieke de Jonker en dan ligt het al heel wat. Ja. Hé, zou dat eens net kennen? Reis je in de tijd? Nee, Appie, dat kan net. Joet is joet, no is no. En juster, dat komt nooit weer om. Weet toch elke niet, hè? Ja, daar hast wel gelijk aan. Hé, uw mem zei al dit, hè? Juster weer juster. Goed is goed. En morgen is het alweer bedoeld. Nou, ik zal wat doen. Lost in this world, I get lost in your eyes. When the lights go down. Ja, en wilst het waar? Ja, bij u samen is dat je er wel triest van willen kennen. Het de tijd dat wij maar eens even wat fleurigs draaien. Hier is de laatste hit van Shakira. Been to private school, but she speaks perfect French. She's got her perfect friends, always on the cool. Appie, zoest het nou wat want, er komt tongen rond en dan wist hoe gevaarlijk dat weerlicht wijzen kennen, hè? Hé, jongen, die beu die is nog beter voor je voorjof. Maar net zo benauwd werd. Uw dominee, die zei altijd... Een mens lijdt vaak het meest door het lijden wat hij vreest. Net een benauwdje. Je even een stekkertje en een treetje. Oebele, Ebele. Waar ben je hem? Hierachter. En Mieke, hoe is het? Ja, goed. We hebben een oren. Hier leven. Wat een klapheid, hè. Waar is Ebele? Ebele! Ebele. Ebele! Ebele? Ja. Je winkel. Mag ik misschien even bekomen van de schrik? Ja. Bol, alle kikkers zien de kroren. Wat is het hier? Blikseminslaar, weerlicht ingebouwd, dit is net best. Het is tools, de euro's, scale, apparatuur, de barrebiesjes, de stuurder lijkt plat. Dit is de ei van Studio F. Ja, maar ik ga geen weerlicht zien dat de stroom er aansloeg. Nee, dat klopt. Dit kende Bjerljoch net west van de baan. Die bui die is hier, nou, ik denk zeker 2 kilometer waai. En hoe zoekt Todo zo krijgt wie te kennen hoe vier die bij je wij is? Nou, door de tijd tussen Bjerljoch en Tonger te tellen. Hoe bedoel je? Nou, hoe meer tijd er tussen Jocht en Loet zit, hoe verder die bui hier waai is. Elke 3 seconden een kilometer. Nou, ik had toch zeker 6 seconden tel tussen Bjerljoch en Klap. Dus die bui die zit hier zo'n 2 kilometer waai. Het kent het Bjerljoch net west. Oh nee! Hij kist me dan eens uitleggen hoe het dan komt dat we hier nou in het zuster zitten.
Nou, om heel eerlijk te wezen, het zou echt best wezen kunnen dat we een iets kortsluiting gaan, want nou ja, ik ben met elektrisch aan de gang en ja, en nou kan het wezen dat ik een verkeerd ritje om het... Kijk, het zien de corona, Appie. En dat vertelt me nog pas. Wie steen minutenlang tegen weer in hoe van alles en apparatuur denken dat het al hier kapot is? Het spul maar door de gang, alle kikkers in de kroren, de radio maar in de loft. Zo, nou Mieke, doet het weer. Nou, hartstikke mooi. Dankjewel, Oebele, hè? Eerst maar een bakje koffie drinken, hè? Ik heb nog even verder. Oké. Ah, jongens. Hey, even een kopje koffie voor ons kreeg toch net? Ja, graag. Hoe zei ze dat nou krijgt leven? Hoe dat tellen van die tonger? Oh, dat wie wat een uur verhaal, hè? Nou, dat komt omdat het jocht vlugger gaat als het loert. Wat zei ze nou leven? Ja, Appie, zo op het plak werd de weerlucht ontstiert, daar valt op hetzelfde stuit ik de tongerklap. Ja, maar als er dus een heel eind bewijs is, dan wordt het dus langer voordat die klap jest. Zo, want het loert dat rol uiteindelijk door de loft en krijgt dus een golf in de zee. Ja, dat had tijd nodig om bij die te komen. Het gaat alleen nog wel harder, hè, als een golf in de zee. In 3 seconden is het loert een kilometer verder. Dus, als ik je nou heel goed roppen zou, hè, dan zou ze dat een kilometer verder pas over 3 tellen jaren. Ja, dat klopt het, ja. En als op dit stuit nou 2 kilometer verderop is, maar het weerjocht inslacht, dan jaren wij dat dus pas hoe zij stel. Maar dat is eigenlijk een soort van tijdreis. Kijk dus de teletijdmachine van professor Barabbas, maar dan niet echt. Ja, hoe bedoel je dat? Nou, als ik nou die tongerklap jer, hè, 2 kilometer verderop, dan is dat al 6 tellen lien voordat ik hem jer. Dus dan steen ik eens 6 tellen waarom in de tijd. Ja. Ja, wees, want alles was van een grote afstand jest, dat is al jeder bad. Zo, op het stuit, dat er aan de orenkant van de wraad stiert te razen. En wij zoen het je kennen, dan doet het loert er oer om je te komen. Ja, of stel, hè, wij kennen het loertjerven op orenplaneten, miljoenen kilometers verderop. Nou, dan is dat loert misschien wel jaren makken. Dan is het dus eens waarom Sjenine, of nou, waarom jaren in de tijd. Oh, wat voor leeuwenheide. Ik zie super de trilling naar voren. Ja, maar nou maar hem even meekomen, want ik zal je even wat chillen. Dat ben we eens keer mij. Wat is dus nou Sjenlitten dan? Nee, wacht maar even. Ja, dit is hem. Wat hè? Dus een bon dat soort dingen opstaan. Ja, er binnen dus mensen die het oerel in ons land antennes del zetten om te beziekjen geluiden van oren planeten op te vangen en zo een soort van tijdreis te maken. Ja, en de kerst zelfs ik zie of er mensen op die orenplaneet libje. Hé, echt hier? Reizig je door de tijd. Dat kind dus echt. Troch de harkje naar de loden uit de rond, kunnen geleerde mensen een voorstelling maken van hoe het miljoenen jaren lien sterren en planeten ontstaan binnen en haar ontwikkelen gaan. Hoe verder het lood wij komt, hoe langer het lien is dat het lood maken is. En hoe verder als dus waarom in het tijdharkje kist. Die loden komen safie wij dat ze net mijn eigen eren jaren kist. Daar heeft speciale apparatuur voor nodig. Telescoopantennes. Met hele grote telescopen kunnen wij al loden opvangen die het miljoenen jaren oud binnen. Maar op dit stuit wordt er bouwd aan een nog volle grotere telescoop, die het nog volle verder waarom in de tijd harkje kan. Nou ja, groter. Het is net één grote telescoop, maar een hele soort liedjes, die gewoon in het veld staan. Het binnen zo volle dat ze mijn waar volle meer kennen als één grote telescoop. Dat werkt het zo. In een soort van skeerne kruisvorm staan de telescopen opgesteld over een heel groot gebied. Ze binnen alle met elkaar verbonden. En zo vorm je ze in een grote supertelescoop. Van links naar rechts is de afstand meer dan 350 kilometer. De linker riege rint west door Friesland heen. En aan de rechterkant zit wel diep in Duitsland.
Alle telescopen van LOFAR, want zij heet dit project, jouwen de loden dit jaren terug aan een grote supercomputer. Die brengt al die informatie bijeen en maakt er een totaalbeeld van. Krijgt als een lispuzzel van alle je lietse stikjes. Ze maken de LOFAR-computer dus als een soort van atlaskaart van het heelal, zodat er miljoenen jaren verlien uitjongen matten had. Op die wijze hoop je de geleerden meer te weten te komen hoe het kind dat de planeten ontstaan binnen. Als er op andere planeten net leven is, of west dat. En hoe het kind dat er op Ierde, meesken, beesten en planten leven kennen. Misschien na jaren en jaren speuren, ziekjen en puzzeljen zitten Jim letter wel voor de televisie en jaren Jim dat de LOFAR-telescopen echte Marsmansjes ontdutsen hebben. Komt dit nou zo wel goed, Appie? Slag het dit? Ik zou net weten waarom net. Het is het mooie van het bezieken al dit burg. Ja, wat die lui met die superantennes kennen. Ah, jullie het cadeau en ik ook. Nou, het zal me benijden. Ja, nou, ik zal je nog even helpen. Ja. Maar dan moet ik weer voort, want ik ga hier onderweg naar wat putjes. Zult je weer voorzichtig wijs leven? Ik ben wel uitzien, hè. Dit kon wel eens de gevaarlijkste uitsturing worden van een skiertnis. Studio F op zoek naar de grote geheimen van de sterren en de onbekende ruimtewezens. Nou lever als ik. En als het al wat jest, hè? Ja? Dan mag het net voor je te vanzelf om het op te nemen, hè? Nee. Maar zult je wel voorzichtig wijs leven? Hallo, wie stinkt daar zo? Is dat het mannetje van de radio? Hibbelen, wat is er met die aan de hoorn, jongen? Komt het van een schrik van de mond? Nee! Dirk, hij krijgt koud te bemerken. Ja, wat is het? Heliumballon! Erik gaat een appie. Lijkt je man. Hier, maar gewoon een beetje inademen en ik lees mezelf aan. Ja, maar ik heb... Hallo, Studio F, het nieuwste geluid op uw radio. Help, onderbaan! Ze hebben me te pakken! Help me, help! De Marsmansjes, ik ben pensioen! Hibbelen, ophouden maar. Ik had lang terug. Je traap ik dat in, jonkje. Nou, fort met die brut. Als barst er een ballon, heb je de lucht voor mijn helium. En dan kunnen we de uitsturing van vergeten vanzelfs. Nou, hé, boeten via de bladje. Boeten. Zeg broer, hoe bevoelt het hij om als Marsmansjes op de planeet Ierde om te rennen? Nou, ik vond de reis maar saai. Ja. En ik verschrikkelijke bier trouwens. Ja, nee, geen snelle rond te skippen, geen mooie rond te reizen. Nee, kerst, wij zijn alleen maar een beetje dom omrennen. Ja, mijn Marsman. Ja, dat vind ik. Ik heb een omring in uw eigen spacecar. Space games doen op de computer en space cake eten. Kijk, hartstikke leuk, man. Hey, nee, als we daar aan jongen komen helpen hier, dan moeten we net al te lang lopen, hè. Nee. Want eind van de tijd dan zit je bij gauw een spaceship op en dan vliegen we, hoppakee, we hebben rond naar Mars. Ja. Hoe lang is het vliegen, denk je, van Mars naar de hier? Want eind van de tijd dan zit je bij gauw. We hebben rond naar Mars.
Nou, een perie, mama, dat hangt van de files al en van het waar, hè. Maar als het een beetje maai zit, dan ben we er op 24 januari 2006. Hey, en gelukkig kan losliepen, helemaal boord van die space skip. Ja. Hey, en wat voor spacepil naast er mij nog aan boord? Vitamine Digibytes, mijn aliensapje. Oh, heerlijk, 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 ben gek op. Ja, nee, laten wij een souvenir meenemen, denkst van hier. Ja, laat u zo'n lang ding meenemen op 12 van die skonken. Oh, dat is leuk. Hoe jitten ze alweer? Hoe jitten ze? Meesken, ja, we hebben meesken bij de Mars. Hey, nog een ziekje spaceship op en dan huppakee. Vliegen we gauw open hier door. Die is mij, ja. Dat is leuk. Hoe jitten ze alweer? Hoe jitten ze? Meesken, ja, we hebben meesken bij de Mars. Hey, nog een ziekje spaceship op en dan huppakee. Vliegen we gauw open hier door. Ze Ebele, Ja. het is weer omgaan in de studio en ik ga kort. Ik. Maar ik begin wel waarom. Oebele, Ebele, kom, ik moet je wat jaren letten. Hoi, Mieke Leeuwen. Mag ze niet jaren. Hoppakee, we zijn weer om naar Mars. Ja, hoe lang is het eigenlijk van Mars naar hier? Marsmoontjes, Mieke. Marsmansjes, Appie. Opvang mij u's supermicrofoon. Kom, we gooien het voeten dadelijk in de uitsturing. Studio F, best genoeg. Welkom, beste mensen, bij een wel heel speciale uitsturing van Studio F. Mij u's supermicrofoon hebben wij het lood opvangen van Mars. Van Marsmansjes. Ik liet jou even een fragmentje jaren. Nou, een perie, mama, dat hangt van de files al en van het waar, hè. Maar als het een beetje maai zit, dan ben we er op 24 januari 2006. Hey, en gelukkig kan losliepen, helemaal boord van die space skip. Ja. Hey, en wat voor spacepil naast er mij nog aan boord? Wat tocht jou daarvan? Een gesprek tussen twee Marsbewoners, jaren viert misschien wel. En jou het opvang troch u's supermicrofoon. En, toevallig of net, ze kon jou het wel eens aankomen op Ierde. Tenminste, dat zissen ze zelfs, maar ze zissen meer. Hark je maar. Ja, nee, laten wij een souvenir meenemen, denkst van hier. Ja, laat u zo'n lang ding meenemen op 12 van die skonken. Oh, dat is leuk. Hoe jitten ze alweer? Hoe jitten ze? Meesken, ja, we hebben meesken bij de Mars. Hey, nog een ziekje spaceship op en dan huppakee, vliegen we gauw open hier door. Die is mij, ja. De aliens komen eraan. Het is heeg tijd voor een toepasselijk stukje muziek. Hier is Crazy Frog met Axel F. Oh, Leeuwen. Had je dit echt met die microfoon opnam? Oh, dan mij weer habbel. Super microfoon nemen. Ja, soms heb je geluk, Appie. Soms heb je geluk. Mieke, wat jij het nou op de radio? Zit u nog te fietsen te nemen met die grappen? Het is echt weer. Het is echt weer. Maar die stem komt u als verdacht bekend voor. En dus kijk, had ik hier alles eerder jet. Studio F. Beste mensen, we zitten nog heel tijd midden in de speciale uitsturing van Studio F. Hoe de onkundige komst van de Marsmansjes. Ze gaan zijn dat ze Joet op hier komen zullen. Maar ze ben van doel om mensen mee te nemen. Verder weten wij hoe de Marsmansjes. Wij weten hoe de Marsmansjes een. Ik zou zeggen, blue
kalm. We weten vanzelfs net wat ze mij nemen zullen. Wacht je even. Mieke. Mieke. Van de baan. Laat ze voortgaan. Mieke. Mieke? Mieke?